We kennen al het gevoel van, je bestelt een pakketje, de doorbel gaat, je vliegt naar de door en je doet open en het is in je hoofdgetuige. Nou, ga ik dan nog van zien, ik in de ochtend, dus dan gaat de door dicht. Maar ik ben nou toch wel een beetje benieuwd naar wat mensen nou motiveert om langs de dwarren te gaan. Deze reis is je hoofdgetuige en ik heb me er alles over vertellen. Hallo. Hey, Lars. Desiree, kom binnen. Desiree, je bent je hoofdgetuige. Ja. Nu heb ik allemaal vooroordelen dat je een rok aan hebt. Nou, dat klopt dan nu in dit geval even niet. Maar dat je langs de deuren moet, dat je geen verjaardag viert. Hoe zit dit nu eigenlijk? Nou, inderdaad. Dat hoor ik ook om me heen vaak. Of als je bijvoorbeeld vertelt van nou, ik ben hoofdgetuige. En dan is het zo van, oh, en dit, dan mag je dat en dat ook niet. En dus inderdaad bijvoorbeeld dat verjaardagen vieren. En we vieren ook het ding als kerst of Pasen of zo. Dat vieren we dus ook niet. Eigenlijk al die feestdagen zou je kunnen zeggen. Kort gezegd heeft het ermee te maken dat al die feestdagen een heidense oorsprong hebben. En heidense oorsprong houdt eigenlijk in, dus niet bijbels. En eigenlijk volken die God, in vroegere eeuwen zeg maar, die God niet steunden. En eigenlijk ook dingen deden die recht tegen Gods geboden ingaan. En hoe zit het dan, want als ik dan thuis lekker zit en ik zie, stel je hoofdgetuigen, dan zitten ze allemaal netjes in de kleding, in de rok. Nu heb jij toevallig geen rok aan. Nee, hoe zit dat? Dat heeft ermee te maken dat we graag ons netjes en presentabel willen aankleden. Ja. Op het moment dat we dienst doen eigenlijk uit naam van Jehovah's getuigen. Hè. We noemen ons niet voor niets Jehovah's getuigen. Jehovah is de naam van God. Ja. En daar getuigen wij van. En als je van zo'n hoge naam, zo'n hooggeplaatste persoon, als je daarvan wil getuigen, wil je graag ook gewoon daarna kleden. Maar bijvoorbeeld naar mijn werk of nu heb ik ook gewoon een spijkerbroek aan. Dus het is zeg maar de Snijnse kleren, om het zo maar even te doen. Ja, zo zou je het kunnen zien, ja, zondagskleding. Nou eerst maar even wat eten. En bidden natuurlijk. Ja, wil verkwikt worden. Maar we beseffen ook dat we ons geestelijk moeten voeden. Bijzonder graag de mogelijkheid om dat te ontvangen vanavond op onze vergadering. Amen. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Eet zo. En is het dan ik zo, had je hem uit eten gaan, dat je hem dan ik nog van tevoren bidden of dat net? Dan doen we het vaak even voor onszelf gewoon. Ja, dus dan gaat iedereen zelf. even voor onszelf. En soms heb ik ook wel eens gehad, dan was ik met wat vrienden. En dan waren we in een hele rustige restaurant. Dan waren we alleen op die verdieping of zo. Ja. En daar ging wel eentje even voor. Maar zodra het heel druk is of er heel veel andere mensen zijn, dan kan het zijn dat het voor zulke mensen niet prettig is. Dus dan doen we het op zo'n moment niet. Zeg maar. Heren zeggen deze spijlen zoiets. Ja, amen. Nou, en dan is het kleden en dan ga je het door zijn en dan worden de ijsfeestje ongeveer weer hetzelfde. En de Dijsten ijsfeestje ongeveer weer hetzelfde. Nou, we proberen dat wel omstandigheden ik aan te passen. Bijvoorbeeld als we bezig zijn met het vieren, dat hier jet een beetje, het vieren van Jezus deer, dan doen we dat. Ik bij het gebed betrekken. Ja, of beloeken. Beloeken, dat bedoel ik. Of bijvoorbeeld dingen die je gewoon in je persoonlijke leven meemaakt. Elke dag verschilt weer van elke andere dag. En dan, dus je kunt in elk gebed weer dingen benoemen die jouw dag hebt meegemaakt. En ook wat we ook vaak wel proberen te doen is dat je in je gebed bijvoorbeeld als iemand ziek is. Of dat je daar even bij stilstaat van met die persoon die is nu ziek. Zou je die extra kracht willen geven? Of we willen graag daar even bij stilstaan. Een beetje zo, dus daardoor kan je heel veel variatie ook in je gebeden brengen. Dus ja, elke dag is het toch ook weer anders. En ook weer andere dingen waar je dankbaar voor kan zijn. Oké, dus wel een beetje mij de dij mee en dan toch verzwaar je dat het wat fris ongeveer. Ja, het is gewoon maar een methode, een ritueel. Ja. Dat moet het niet zijn. Ja, want vroeger kan ik me nog herinneren dat een riedeltje weer die zijn was en dan zees je het om te zezen en dan na je hier dan zees je het nog steeds om te zezen, maar net omdat je er dan heel bot bij stilstaat. En dat het meer... Het is de bedoeling dat het een soort levende geloof is. Ben je wel eindelijk langs de dwarren of net deze rij? Nee, eigenlijk niet. Want dat heeft ermee te maken van... wij identificeren ons als getuigen door onze kleding bijvoorbeeld ook. En daarbij ben jij natuurlijk geen Jehovah's getuige. Dus... Nee, dat is ook misschien wel een belangrijk detail in het hele verhaal. Maar... Dan maar net langs de dwarren, maar lekker van een veilig afstandje alles in de gaten houden. Ja, dat weet ik.
kan me alleen maar herinneren dat ik nog precies hoe dat ging. Hoe je begon. Ik weet alleen dat je dan allemaal kringeltjes spelen kan. Gaat er nu ook nogal folder in de deur of dat dan ook niet? Nee. Dus we gaan gewoon naar de volgende. Het is dan tot er iemand we hebben is. het briefje en als er dan iemand wel thuis is, dan strepen we die door op het briefje. Ja. En die blijft er gewoon staan. Of dit nou goddelijke vattekens binnen of net, dat waar ik net te zeggen. Maar ik vind het wel heel verdacht dat net hier niet op dat. En weer verder. Ja, en weer verder. Tot nu toe was er niemand thuis, dus dat is niet echt relaxed. Maar is het ook zo, want ik kan me voorstellen dat dit niet echt, nou ja, dat zou mij niet echt motiveren. Maar of er ook een soort van quotum of wat dan ook is dat je moet zeggen van, nou, ik moet minimaal in de week 20 deur bij langs. Nee, is helemaal niet gesteld. Het is helemaal vrij, zeg maar. Het is afhankelijk van hoeveel tijd iemand heeft en hoeveel mogelijkheden je in een week hebt, of je wel of niet bij de deur kan gaan. En ja, je kan ook niet beïnvloeden of iemand wel of niet thuis is natuurlijk. Dus daar kan je eigenlijk, is niet eerlijk als je daar een quotum op stelt. Ja, het gaat vooral om het verkondigen eigenlijk, inderdaad. En dat is niet, dat is iets eigenlijk wat gewoon bij jou als je hoofdgetuige, zeg maar, hoort. Ja. Dus daar heb je op het moment dat je hoofdgetuige bent geworden, die keuze hebt gemaakt, kies je ook daarvoor. Ja, dan kies je er ook voor om zelf het woord te verkondigen en Ja. ervoor te zorgen dat mensen weten wat het woord van Jehovah is. Ja. Hi, goedemorgen, eventueel bekende. Dat is Jelbrecht. Ik ben Desiree. Nou ja, dan krijg je geen gehoor en nu sta je in één keer 10 minuten, een kwartier met iemand te praten over het geloof. Ja, Voor open of had hij meer zoiets van, nou ja, leuk dat ik in discussie kan, maar dat is het ook. het was inderdaad meer zo van, nou, leuk om even te praten. Ik heb hem wel iets achtergelaten en daar kan hij voor zichzelf even naar kijken, maar we hebben niet een vervolgafspraak. Soms maak ik een vervolgafspraak omdat iemand zegt, oh nou, ik vind het leuk om daar nog een keer over te praten. En dan soms pakken we dan echt agenda's erbij en dan zeg ik, oh nou, volgende week kom ik wel weer even langs. Soms zeg ik, oh nou, volgende maand ben ik misschien wel in de buurt of kunnen we even weer. Dus zulke afspraken maak ik ook wel eens. Ja. Maar in dit geval heb ik hem gewoon wat gegeven en dan kan hij er zelf mee doen wat hij wil. Mijn vriend over de Bijbel praten is ook iets wat Desiree doet. Dus Johan en ik skoken gezellig even aan om mij te praten. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Ja. Hoi. Oh, nog meer. Hoe kun je je op de doop voorbereiden? Sibren, zou jij de openingsgebed willen doen? Jova, bedankt dat we zo met een gezellig groepje bij elkaar kunnen zijn, Jova, om een mooi artikel uit onze wachttoren voor te bereiden, Jova. Het gaat over hoe we ons kunnen voorbereiden op de doop. Het is natuurlijk een belangrijke beslissing, Jova, om u voor altijd te dienen. We mogen echt deze studie ons goed daarop concentreren, zodat het verdient. In de naam van uw zoon Jezus. Amen. Even kijken, zullen we zo gaan? En dat iedereen 1 alinea leest? Ben jij jong en overweeg je te laten dopen? Als dat zo is, dan wacht je het grootste voorrecht dat een mens maar kan hebben. Maar zoals in het vorige artikel is besproken, is de doop wel een ernstige stap. Wat was Timotheus zijn achtergrond hierin? Wat voor achtergrond had hij? Desiree? Nou, hij was zijn moeder en zijn oma hadden hem altijd daarin onderwezen, maar zijn vader was eigenlijk ongelovig. En die had hem een hele andere kant meegegeven. En daarom moest hij eigenlijk op jonge leeftijd al beslissen van welke richting wil ik opgaan. Hè? Ga ik de richting op die mijn vader me laat zien? En ga ik bijvoorbeeld voor een hele goede opleiding? En Desiree verkondigt het woord van God net alleen terug langs de dwarren te gaan, maar ze zit ik mijn standje bij het station. Waarom bij de studieclub? We hebben nog druk ontbidden, lezen en eten binnen. Nou, zal ik even wat bijzondere vragen stellen. Nou, stel je voor, ik word 85, ik noem maar wat. 84, lig in het ziekenhuis. Ik denk van, nou ja, op zich mijn leven is allemaal prima geweest. Moet me toch maar even bekeren voor het geval dat. Stel je voor, ik bekeer me dan wel echt. Dat ik toch echt geloof en dat ik toch nog even ga studeren. Zou dat niet echt een beetje vals spelen zijn? Het is denk ik wel zo van, als jij dan echt gelooft
dan ja, wie zijn wij dan om te zeggen van ja, maar jij bent te laat, dat had je maar eerder moeten weten. Kijk, God is uiteindelijk degene die het hart oordeelt. En hij kan ook, zou kunnen beoordelen of jij op 84-jarige leeftijd, hoe oprecht jouw berouw op dat moment is. Is het dan ook zo, want ik ben helemaal into Game of Thrones, dat jullie dat ook niet kijken? Game of Thrones kijk ik niet. Kijkt er iemand Game of Thrones? Ik heb er wel eens van gehoord. Ah, Ik heb ook geen trailer gezien of zo. Jullie kijken wel tv, dat mag wel. We kijken wel televisie, maar als je hoort van wat in Game of Thrones gebeurt, van in seizoen 1 gaat de hoofdspeler dan dood, dan denk je van ja... Nou, heb je seizoen 2. Ja. Er wordt weer vermoord, mensen hebben er seks in en ja, is dat nou echt een serie waar jij met anderen als Joost getuige ook over kan praten? Ik zal even een stukje tekst van lezen. Al is het wel heel opvallend dat ik direct dit stukje tekst krijg. In tegenstelling tot Jehovah is Satan juist zelfzuchtig en geeft hij helemaal niets om je. Satan wordt geen beloner voor degenen die zijn kant kiezen. Naar de kerken gaat in Jehovah-getuige vol. Alleen is dat een vergadering. Dus we zullen je het even vergaderen op de achtergrond. Ja. Hoi. Nou ja, we lopen hier allemaal achteraan. Ja. Nou, we laten ons verleiden. Ik lees wel mee, maar ik zing niet mee. Dat stelt me nou een beetje teleur. Dan word ik zang, De derde. maar laten we het gebed ik net veerten. Jehovah, liefdevolle Vader, dank u wel dat we hier aanwezig mogen zijn om van het onderwijs te genieten, Jehovah. En de mensen laat weten dat u binnenkort uw koninkrijk op aarde zal vestigen. Dat u binnenkort uw wil zal doen en dat alle mensen onderwezen worden om in dat koninkrijk in voor elkaar zijn. En dat vragen we in Jezus' naam. Amen. Dus die kunnen we allemaal zelf misschien nog gewoon even een algemeen beeld krijgen van hey, wat kan ik zo'n beetje verwachten. Ek in het Fries wordt deze het woord van God verkondigen. Ze moeten alleen nog wel even wat oefenen. Mag ik jou even zien wat de Bijbel zegt? Ja, ja. Oké. Dat staat in Psalm 83, vers 18. Ik ga het je even in het Nederlands. Ja, hier is hier duidelijk Jehovah. Ja. Ga je er wel eens eerder van jet? Ja, eigenlijk alleen nog wat de Jehovah zonder doorkomen. Ja. Ik ga ik nog een filmpje hier hoor. Daar kan ik jou wel even zien laten. Hartelijk dank. We hebben ongetwijfeld nog wel eens vaker op het podium. Kom minder toch? Deze actie in het Is dat helemaal Je gaat langs de deuren, je hebt vergaderingen, je hebt nog studieclubs. Je bestudeert de Bijbel bijna elke dag. Je staat soms nog te flyeren. Heb je daarnaast eigenlijk nog wel tijd voor jezelf? Of dat... Ja, want ik werk natuurlijk ook nog 3 dagen. Het is wel een strak schema, zeg maar. En het past er allemaal goed in. En ik denk dat het gewoon ook meewerkt dat ik het allemaal leuk vind om te doen. En er heel veel plezier aan beleef, dus ook heel veel energie ervan krijg. En natuurlijk, maar ik zorg ook dat ik momenten inbouw in mijn schema. Ja. Dat klinkt een beetje, maar waarop ik dan gewoon een film kijk of met vrienden wat doe of ja, even lekker gaan sporten en zo. Dat hoort er allemaal ook gewoon bij. Maar dan is al die tijd die je in je geloof investeert, ondanks dat het zoveel tijd kost, wel de moeite waard? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Ik zou het liefst nog meer tijd erin besteden. Maar ja, werk is ook natuurlijk nodig. Dus nee, ik vind dat het alle moeite waard is. En natuurlijk zou ik zoiets... Het kost inderdaad veel tijd. Dus daar heb je ook een bepaalde overtuiging voor nodig. En een drive. En dat komt natuurlijk niet vanuit het niets. Hè, waar we het vanmiddag ook over hadden. Doordat je de Bijbel bestudeert. Maar ook doordat ik zo dankbaar ben eigenlijk. Voor wat God me allemaal heeft gegeven. En al die mooie dingen die we van hem hebben gekregen. Wil ik eigenlijk ook zo graag echt uit mijn hart wat terug doen. En dit is voor mijn gevoel iets dat ik ook
kan laten zien dat ik dankbaar ben. Dus dat is ook een drive eigenlijk. Ik heb nu even meegelopen, even geproefd hoe het is om Jehovah-getuige te zijn. Dan ben ik toch heel benieuwd van hoe heb jij dat nu ervaren? En dat jij de hele tijd erbij was. Nou, Ja. Ik vond het een hele bijzondere ervaring. Want het is eigenlijk, voor mij zijn al deze dingen zo normaal. En ik doe het elke week, nou, meerdere keren per week. En nu zie ik het eigenlijk door jouw ogen. Eigenlijk ook door de ogen van personen waar ik eigenlijk normaal aan de deur sta. En het is wel een hele leuk, voor mij ook weer een heel leerzame ervaring. Omdat ik daardoor, nou ja, begrijp hoe jij over dingen denkt, zeg maar. En eigenlijk ook hoe mensen aan de deur over bepaalde dingen misschien denken. Dus ik vond het heel interessant. Ik heb nu inmiddels een beetje geleerd wat het geloof allemaal inhoudt, wat het allemaal biedt. Nou, het biedt mij nog steeds niks. Nee. Maar toch ben ik wel benieuwd van hoe zie jij dan je toekomst? Ja, dat is een hele leuke vraag. En natuurlijk, niemand weet precies hoe de toekomst eruit gaat zien. Maar ik hoop dat ik zo doe ik me verder eigenlijk kan ontwikkelen. En nog, nou ja, voor mezelf nog een betere persoon kan worden dan ik nu zeg maar al ben. En nog hier verder in kan groeien. En ik hoop eigenlijk ook heel erg dat ik samen met mijn vriend, nou ja, misschien over een aantal jaren Zuid-Amerika of Afrika zit. En dat ik daar eigenlijk mensen kan helpen die, nou ja, waar eigenlijk waar we nog minder Jehovah's getuigen zijn. En waar eigenlijk dus veel meer, nou ja, behoefte is, zou je kunnen zeggen, aan mensen die daar wat over vertellen. En jouw vriend is ook getuige, neem ik aan? Ja, klopt, ja. En die staat er ook zo in? Of dat, Ja, we hebben er al wel gesprekken over en zo. En nou ja, hem lijkt dat net zo mooi als dat het mij lijkt. Dus nou, dat zie ik heel erg. Ja, dat lijkt me gewoon heel erg leuk. Dat zie ik heel erg naar uit. Dus een rooskleurige toekomst langs de deuren. Zoiets, langs de hutjes. Ja. En vond je het wel leuk? Ja, nee, ik vond het echt heel leuk. En in dat opzicht ja, is het geloof voor mij gewoon heel ontzettend belangrijk, maar ook iets waar ik echt heel gelukkig van word. We gaan vandaag met 4 andere activisten van de Vinderstrijdgroep daarheen. We wachten tot de stier vermoord wordt.